And the winner is... Flow Media. Flow Media won gisteren in Agora Theater in Lelystad de BKL Award. Corine Groeneberg van het communicatiebedrijf had het niet verwacht. Nee, tuurlijk niet. Maar ik ben wel heel blij. Ik vind het hartstikke leuk en ik ben heel trots op mijn team. And the winner is... En Imkerij De Traai wint dit jaar de BKL trofee. Ook Wilco Schets van de Imkerij was in zijn nopjes. Ja. Nee, ik had het niet verwacht, maar wel gehoopt natuurlijk. Dus blij en verrast en blij. Voorzitter Dirk-Jan Verdoren van de bedrijfskring Lelystad vond het wel tijd worden dat na uitstel de trofee en de award eindelijk uitgereikt konden worden. Ik ben heel blij dat we er vandaag mogen zijn. Dat het een prachtige dag is. En dat ook bijna iedereen die we uitgenodigd hebben voor vandaag er ook echt is. Ik heb het te danken aan de leden van de BKL. Want de meeste leden van de BKL hebben op mij gestemd. Dus dat is super tof. Wij hebben de jury goed ontvangen, goed gefeteerd. Een stukje beïnvloeding. En ik denk gewoon, we zijn een leuk en gezond bedrijf. En bieden goede werkgelegenheid. En een leuk product natuurlijk. Mooi product, honing. Veel ondernemingen hebben een moeilijk jaar achter de rug vanwege corona. Maar deze twee winnaars hebben daar geen negatieve gevolgen van gehad. We hebben eigenlijk goed gedraaid. En dat kwam vooral omdat door corona waren er eigenlijk ook wel weer, was er ook weer voldoende te communiceren. Bijvoorbeeld voor gemeenten, voor zorgorganisaties hebben we heel veel coronacommunicatie eigenlijk gedaan. Eigenlijk hebben wij het heel druk gehad. Wij zijn er redelijk doorheen gekomen. We hebben het goed onder controle gehad. Goede regels, goed afstand houden, dat heeft goed gewerkt. En wat de omzet betreft, want je hoort nog wel eens van bedrijven in jullie branche dat die het toch wel wat moeilijker hebben gehad. Of wilden we juist heel erg gezond dus honing? We wilden heel gezond heel veel honing eten. Dus dat heeft ons niet verkeerd gedaan. Het heeft geholpen. Ja. Dit jaar dus een alternatieve uitreiking van de ondernemingsprijzen en geen gala. Maar voorzitter Verdoorn heeft nog wel een verrassing in de aanbieding. Een zomerfeest, dat past ook wel bij de zomer. En wij denken dat het in de zomer niet zo makkelijk is om mensen in een smoking en een avondjurk te krijgen. Dus gaan we dit jaar echt voor een zomerfeest. Ja, daar kijken we super naar uit, want volgens mij is iedereen wel toch wel een beetje toe aan een feestje. En rekenen erop dat het wel, zeg maar, de grote aantallen mensen op gaat leveren die we gewend zijn. Een feestje altijd. Ja, tuurlijk. Moeten dit vieren, dat is leuk. Ja, vind ik wel. Elk lichtpuntje kunnen gebruiken in deze tijden.